Nou, dan geven we even waarom naar 100 Ierlien. Want toen waard in Venwaardste Wal muziekvereniging Excelsior oprichten als een fanfareorkest. En in 1950 waard dat orkest omvormen tot de eerste brassband van Friesland. En dat weer dan ook een van de eerste in Nederland. Dat ga ik even spiekt op de website. En op 18 mei zal Excelsior een jubileumconcert Jan in Venwaarden. Maar er zit wel een verhaal om vast. En daarom binnen hier in de studio voorzitter Eppie Koopmans en Sybren Ietsma van Excelsior. Welkom. Ja, tegen dank. Tegen dank. Ja, want dat verhaal dat ik op doelde, dat is dat jouw eis verliezen hier om deze tijd, als ik het goed heb, heel nog geen brassband meer hier. Nee, dat klopt. In 2016 is de brassband stoppen. Maar de muziekvereniging is belangrijk. Ik nam toen het initiatief om mijn kopergroep verder te gaan. En, want ik speel hier van 15 maart in 1924 bij deze club. En ik vond het toch belangrijk dat het bestaan bleef. Ja. Vandaar. En dat weer dan op 18 maart 2016 dat het ophouden is als brassband dan mag zeggen? Ja, het had toen ook wel in Nice West, dacht ik, in die tijd. En we hebben alles. Hè. Het is net een vierde boel of zo. Maar muzikanten, het aantal van brassband, de setting, dat bleef onder peil. En toen hebben we maar besloten om als kopergroep verder te gaan. Een brassensemble, steeds maar. Maar ja, nou is het 18 maart 2024. Dat zal grif symbolisch wezen dat je hem die datum kiezen hebben, of net? Nou, nee, net gewoon al. Oh. Maar dat kwam toevallig zo uit. We wilden net een te lang traject opzetten. Het wie dus in oktober voor hier, 2023. Toen zei ik in Sybren, want we klussen ik een hoop in die hartskballen. Dat is dus basis, zeg maar. En ik zei, toen hier besteed de vereniging 100 jaar, dan mogen we wat verdwan. En toen hebben we dat, we gaan een bestuur. We hebben besloten om een lijst met potentiële aardleden op te zetten en die belangs te gaan. En toen gingen we in 2 weken dat doen. En 5 november, voor hier gingen we de eerste repetitie. Ja, want je dacht van het kan net voorbij gaan en we moeten dan toch weer een brassband bij elkaar. Ja, dat weer nou of nooit eigenlijk. Hè? Ik bedoel, maar dan op een gegeven moment, als je dit op een gegeven moment gaan laten, dan is het helemaal gebeurd. Dus we moeten toch wat doen en toen hebben we besloten om onze schouders eronder te zetten en toch te proberen om een en ander van te krijgen. En toen gingen we dus binnen 2 weken gingen we een hele grote muzikant. We gingen 22 muzikanten op de eerste repetitie. En dat weer 2 weken later. Nou, dat hem heel creërs die. Ja, dat weer heel creërs, ja. En hoe weer dat dan zo'n eerste repetitie? Want ik denk dat een prutte meisje alles koft net spelen hier misschien. Ja, maar dat is echt een soort reunie. Hè? Want een hele grote meisje die showen waren dan weer in jaren soms. Dus, en die had vroeger mij nog spelen en dan showen ze nog nou weer. Ja, en dat jouwt ik wel weer een boom aan op een moment. Wat zit jou er ook al zo lang bij als dat Eppie erbij zit? Nee, ik ben eigenlijk aspirant. Ik ga uiteindelijk wel familieleden. Hè. Mijn broers, er zitten 3 broers er van mij bij. En er zit nog een nichtje van mij bij. Maar, en dan ik nog andere families erbij. Maar dat is iets verder hoor, maar die waren op Van Oosterwol. Maar wat heb je toen ik zei, het is eigenlijk haast een soort familiekorps. Want als een beetje, waarom je in een lijn, dan is haast iedereen die is familie van een ander. Zou jij dat ook wel een beetje, denk ik, in zo'n brassband. Maar je maakt in al die jaren dan heel wat meemaken, denk ik, als brassband. Ja, natuurlijk. Ik kom CWH naar de tijd van Zaken Paulus met Cambiense Ilstra. En toen hadden we een hele goede opgaande tijd gehad. En toen weer het bos had dat op een gegeven moment, toen zitten we al in de kampioensdivisie. En daar hebben we nog 2 jaar in spelen. En later, toen is het al wat minder van. En op lege niveau. En toen gingen we hebben hele mooie dingen beleefd. We gaan een concertreis naar Italië. In Flicano d'Oro hebben we om mij die. Dat waren gehouden in Riva del Garda. In 92. En daar gaan we direct boen. Want de Wals is bekend om zijn karakteristieke sound. En en goede muzikanten. Ik kan vertellen uit die tijd. We hadden dus een jubileum gewoon in 1989. En de 10 leden van toen die spelen nooit mee. Dat is wel bijzonder. Dus, en die spelen ook op goed niveau.
En betekent dat ook dat je hem dan nou een beetje die sound, hè, dat je zegt, die karakteristieke sound, dat die op 8 maart ik hoop met de jaren is? We hopen het wel. Dus, want we hebben wel een karakteristieke bouw op een zwet. En het squalen bij we het repeteren van jongetje niet. En die is bekend als een hele specifieke oefenruimte. Ja, er zijn meerdere korpsen die hebben van de broekmaatje. Dus je had er wel wat vertrouwen in, dat het een mooi concert wordt. Zo? Het wordt sowieso een mooi concert, ja. Wat kan mensen ervan verwachten? Nou ja, het is net alleen de muziek, wel het ook beelden zien. Maar heb ik van wat we nou dienen hebben, van het begin hebben we dus ook film. En we hadden de eerste repetitie, daar hebben we film van maken. Dat iedereen uiteindelijk ook even in beeld komt van, nou, waar beste en hoe best erbij kwam. En daarna hebben we ook wel een paar keer filmen om uiteindelijk de voortgang action te laten. En van het jubileumconcert we dan ook nog wat filmen. Maar op het jubileumconcert zelf wordt ik nog film van een deel van, dat is een compilatie van jongetje in 38 en jongetje in 70 jaren en in 90 jaren. Dus dat wordt dan ook nog eens een keer spelen. En dan onder het uiteindelijke, het veske, het dorp van Wim Sonneveld. Ja. Maar dan wil er de brassband spelen dan. Hè? En als je nou zegt naar wat de mensen binnen die dus nou en mij spelen, dat ben dan benamen toch oudleden of ben er ook nieuwe mensen bij? Ja, er zijn een aantal nieuwe mensen. Zoals je weet, ik speel in jouw brassband op het moment. En ik ga nog een paar blazers uit van Brassband Friesland, die gaan naar mij. Om u te stiepjen. En die beleven dat ook heel mooi. En de rest is alle jaren oud leden. Ja, en ga je hem nou de smaak bij staat te pakken dat de Brassband terugging kan naar het jubileumconcert op 18 mei? Uw zichtenpunt leidt voorlopig eerst weer focussen op dit concert. En daarna dan zullen we zien hoe we verder gaan. En het bijzondere is, uw dirigent die komt echt van Veerwasterwal. Dat is Zwijtse van der Heide. En die zien hij en Mem, die spelen ook mee. En die ben vroeger, in 89 speelden die ook al bij Excelsior. Die hangmannen daar kennen leert. En dat is ook wel weer bijzonder. Dat is een prachtig verhaal. Ja, nou dat zit misschien ik wel in die beelden die dan te zien binnen. 8 mei dus in Veenwouden, met het jubileumconcert van. Tegen dank Eppie Koopmans en Sibren Ietsma voor Jim verhaal over het jubileum in Excelsior. En we hebben nog even een noemer dat hij hem zelfs opnam bij een van de repetities. Dat lieten we even jaren als een voortperiode voor dat concert op 8 mei. En dat is Excelsior dus met How Do You Like Your Eggs in the Morning.